een willekeurige zaterdag en het is hier hartstikke druk in de kroeg. Ad, kun jij mij vertellen wat hier aan de hand is? Wij hebben hier uitgaande van ons 50-jarige bestaan van Engelandvaarders, wat wij in juni gaan vieren, hebben wij hier onze Engelse vrienden op bezoek. Engelandvaarders zeg je? Gaan jullie ieder jaar nog naar Engeland? Wij gaan niet elk jaar naar Engeland. Er is een kleine groep die wel iets meer contact houdt. Maar we zijn natuurlijk ook de afgelopen 2-3 jaar met corona ook behoorlijk bezwaard. Dus wat dat betreft is het nu ook een jaar of 4 geleden dat die Engelsen deze kant ingekomen zijn. Ja. Was jij er 50 jaar geleden al bij? Ik was er zelf 50 jaar geleden niet bij. Nee, Zijn er nog veel die er al 50 jaar bij zijn? Er zijn er denk ik we zijn nu met 19 man. Ik denk in 40 jaar denk ik. En van die 19 zijn er denk ik een stuk of 8, 9 die er van het eerste jaar of van de eerste trip naar Engeland bij zijn. We've been coming over now this 50 years anniversary this weekend. It's 5 years since we were last here. Because of COVID and various things, but we're very pleased to be back. And it's great to see all our friends again. Everybody's here this afternoon and we've been made very welcome once again. Okay, I remember that 10 years ago you said that you used to lose the football game. But now I spoke to some Dutch people from Moergestel and they say we don't football anymore. So what's it now? Are you going to win the football game or is there no game? I don't think any of us could play football anymore. We're too long in the tooth for that now. No, the knees are no good. So now we just sit around and we have a beer, we have a coffee, we have a chat, something to eat, and it's really nice, much gentler. Yeah, okay. 50 years it is now. How many people are you now in Moergestel? And are they all already 50 years part of the group? Many of the Dutch people have been involved for most of that time. We have one man with us this year who was on the first trip. Roger is in there, and Kevin who came on the third trip. So he's been coming for 47 years. Long time. He doesn't look that old, I know, but there you go. My first trip over was in 1985, so I'm a relative youngster. Hans, als een van de mensen van het eerste uur, hoe is dat 50 jaar geleden nou begonnen? We zijn 50 jaar geleden zijn wij gestart met een bus Engelandvaarders. Dat wil zeggen, allemaal jongens die vroeger bij mij in de crossteam zaten. In het crossteam, dat wil zeggen, wij reden toen auto's die elke week een andere wagen kochten. En hoe oud waren jullie toen? Ja, toen waren we, 50 jaar geleden, toen was ik 30. En de jongelui waren toen 20 of nog jonger. Ja, die zijn nou dus 70, 80. Die zijn nou 70, 80. Ja, ik ben 80, maar zo zijn nog een jaar 10, 20 jonger. Ja. En toen zijn we van uitrijden zijn we om voetballen gegaan weer. En toen zijn we naar Engeland gegaan en dat was al een mooie reis. Wij konden daar slapen. Maar bij ons was de reis wel het mooiste eigenlijk. Hè. Je kon daar ontmoeten daar Nederlanders ook weer, maar ook Engelsen. En we zijn daar met muziek naartoe gegaan. We zijn daar met verkleidingspartijen naartoe gegaan. En maar op die boot dat was altijd feest. Hè. Spreken jullie elkaar vaak of maar 1 keer per jaar? Een aantal van onze club die dus meer contact hebben, die hebben echt regelmatig contact. En ook met betrekking tot voetbaluitslagen en dat soort activiteiten natuurlijk. Hè? Omdat er een beetje een band is tussen de beide verenigingen. A lot of things have changed in the past 10 years. For instance, your queen died, there is a new king. Does that affect your everyday life? I think there's a different outlook in the UK. Most of the population, pretty much everybody, had never known anything apart from Queen Elizabeth II. And now she's not with us anymore. Suddenly we heard she was ill one day, the next day she'd gone. There was a lot of mourning, people very upset because she'd done very well for us. But Charles has been around a long time. He's already in his 70s. He knows how to do things. And there is a younger outlook. He's very much into green issues and very much into training people in sort of proper trades and things like that. So there is an optimism there with Charles. It's different, but it's not any worse.
It's as good. That's politically correct. Very correct. About political issues, we have had the Brexit, of course. It's now 3 years, and we see on television all kind of problems. And when we don't see anything, then I think everything is good. But how is it in reality? It's been quite an adjustment for us. It came as a shock because none of us expected it to happen. To be fair, none of the younger generation expected it to happen. To the point where, in my opinion, our government was complacent. They no way we were going to get a yes vote to leave, and sadly we did. And we're now in a position where just coming over to Europe is more difficult. More passport checks, more car checks, booking on is much more difficult. You have to identify everybody that's coming, all their details and what have you. As far as life at home goes, a lot of the trades are finding it difficult sourcing materials that have come from abroad, and we're very quickly learning how to get new agreements in place. But it's been difficult, and there are things that are much more difficult to come by. But you know, we're managing and we're having to put up with it. So we're making the best of it. De Engelse taal, is die moeilijk of hebben jullie speciale uitdrukkingen? Hoe bedoel je? Die do you remit met Mimi? Ja, we hebben er nog een aantal meer. Maar I have you there, you have me not. En dat soort mooie Van Gaal uitspraken zijn er. Ja. En die worden begrepen, hè? Ja hoor. You're going to stay in Moergestel for quite a few days or nights, I think. Where are you sleeping? I don't know yet. We've not got as far as who's looking after us sort of overnight, but I'm sure our friends will make us very comfortable. They always do. So we'll have a good evening and then look forward to a little bit of a lie-in tomorrow. It's early start this morning, so that'll be nice. So all 7 of you will be at one of the friends. Exactly, yes. They're very kind. They always look after us and they find a place for us to sleep in their houses, which is very kind. Wanneer gaan jullie weer een keer naar Engeland toe? En ik geloof dat wij volgend jaar gaan. Maar dat weet ik niet 100% zeker. Maar ja, ik moet weer mee zeggen. Dus ja, dan zullen we maar zeggen, schrap zetten dat we mee kunnen. Hè? Ja. Je hebt het nooit zeker, hè? Maar de plannen zijn in ieder geval volgend jaar ongeveer. Ik moet zo zien, ik ben ook voor 80. Hè? Al iets meer, maar daar zullen we het niet over. Jij kunt je ook verstaanbaar maken in het buitenland, Hans. Dat heb je net gezegd. Aan jou de kans om in boodschap te spreken voor de kijkers in Engeland en in Moergestel. Thank you very much, the boys of England, for the good times die we hebben gehad in Engeland.